het leven filosofisch nemen. Bij vreugd niet juichen en bij smart niet wenen. Begrijp vaak niets van 's wereldsgang van zaken. Hoe wijs en waar is dat wat gij mij leert? Dat alles op deze aard ons niet moet raken. Want wat je doet het toch verkeerd. Ja, hoe zit dat nu? Wie is hier de baas in huis? Dat ben jij. U hoeft niet zo'n toon tegen me aan te slaan. Ik ben geen schooljongen meer. Je hebt gelijk, je bent geen schooljongen. Ik wens niet langer tegengesproken te worden. Alle mensen door jou. Maar lieve mensen, waarom schreeuwen jullie zo? Ik zal schreeuwen zo hard als ik wil. Je hebt gelijk, jongens. Ik laat me voor jou niet op mijn kop zitten. En ik laat me voor u niet in een hoek dalen. Er is hier maar één baas in huis. En dat ben ik. Ik ben meer de jaren. En ik heb er genoeg van. Ik doe wat ik wil. Jij zult doen wat ik wil, versta je? Allemachtig. Hoe is het mogelijk? Dat heb ik nog eens meegemaakt. Precies als 20 jaar geleden. Hier heeft niemand wat te zeggen. Hier is maar één baas. En die ben ik. Maar lieve mensen, waarom schreeuwen jullie zo? Ik zal schreeuwen zo weer als ik wil. Dat zal niemand mij verbieden. Natuurlijk mag schoon gelijk hebben, jongens. Schreeuw jij maar raak, hoor. Oh. Van nu af mag je schreeuwen zoveel als je wilt. Maar zonder mij. Je weet alles toch veel beter? Ik trek me uit de zaak terug. Wat vertelt u me daar? U trekt zich uit de zaak terug? Dat meent u toch niet? Max, je wilde niet net dat je vader 20 jaar geleden je uit de zaak terugtrekken? Denk er niet over. Als hij gaan wil, dan gaat hij maar. Oh ja? Goed. Dan ga ik. Dat is goed. Nou, dan weet je verstandig. Laat me met rust. Nou, Max, weet, laat hem... En dan niet meer in.